Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over zorgen over incidenten in het luchtruim. Het heeft de afgelopen dagen 2 keer tot een bijna botsing geleid in het Curaçaose luchtruim. Het eerste incident vond eind vorige week plaats en dat werd afgelopen zaterdag bekend. En ook vandaag kwam er weer een bericht over een ernstige bijna botsing tussen een civiel zakenvliegtuig en een militair tankvliegtuig. Bij die eerdere bijna botsing was een toestel van JetBlue betrokken en een vliegtuig van de Amerikaanse luchtvaart. Het ging om 2 keer om een gespannen situatie. Het heeft niet geleid tot een ongeluk, gelukkig niet. Maar het geeft wel aan dat er een ongeluk had kunnen plaatsvinden. De verkeersleiding greep in beide incidenten met directe koerscorrecties. Maar in ieder geval heeft de Curaçaose parlementariër Giselle McWilliam laten weten dat er echt iets moet veranderen, omdat dat deze manier niet goed gaat in het luchtruim van Curaçao. We moeten baas zijn in ons eigen luchtgebied, aldus McWilliam. Jongeman doodgeschoten in Dijn, dat gebeurde op zaterdagavond, iets voor middernacht, is een man, hij zou rond de 17 jaar zijn, doodgeschoten bij een truckie Pang in die wijk. Voor die moord reed er een kleine zwarte auto langs. De jongeman stond dus daar. Ik weet niet met meerdere mensen, dat is niet bekend, maar hij stond daar. Er reed een auto langs en vanuit de auto is meerdere keren geschoten. En de jongeman is bijna tegelijkertijd overleden. De ambulance kon niets meer voor hem doen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Toerist omgekomen bij ongeluk, dat gebeurde ook afgelopen zaterdag. Is een toerist omgekomen die samen met zijn vrouw op een driewielige motor reed in een groep die over Curaçao aan het rijden was. En in Westpunt is het misgegaan en is de driewielige motor tegen een muur aangereden. Dat gebeurde bij Rabiouana en de man en de vrouw raakten gewond. De man is daarop overleden in het ziekenhuis en de vrouw ligt daar nog. Ook die zaak wordt onderzocht. Politie doet oproep aan weggebruikers. Het is het eind van het jaar, mensen houden van feesten, we weten het allemaal op Curaçao. Maar het aantal auto-ongelukken, verkeersongelukken is de afgelopen tijd aan het toenemen. En daarom doet de politie een dringend beroep aan iedereen om tegen het einde van het jaar extra voorzichtig te zijn. Dus niet door rood licht rijden, geen voorrang nemen als je het niet hebt. Niet te hard rijden, niet bellen terwijl je aan het rijden bent en ook niet rijden onder invloed van alcohol. Er gebeuren veel ongevallen waarbij slachtoffers ernstig lichamelijk letsel oplopen of zelfs blijvend invalide raken omdat zij geen veiligheidsgordel droegen. En bij motorrijders gaat het dan om mensen die rijden zonder helm. Wees voorbereid als je de weg op gaat, aldus de politie. Veel wapens van straat gehaald. De politie is al eerder dit jaar begonnen met een actie. En die actie heet Findi Anya Sin Sansanya. Ik moet het goed zeggen. Findi Anya Sin Sansanya. En dat betekent een eindejaar zonder incidenten. En de politie is er de afgelopen dagen in geslaagd verschillende vuurwapens en ook drugs van straat te halen. Daarbij zijn meerdere personen aangehouden, onder wie ook een minderjarige. Het gaat om verkeerscontroles, waarbij ook vuurwapens werden aangetroffen. In totaal werden 4 personen aangehouden. Een man van 36, een man van 26 en een man van 31. Ook werd er een man van 21 aangehouden met een hoeveelheid drugs. En zijn er meerdere mensen aangehouden bij verkeerscontroles die niet over de juiste verblijfspapieren beschikken. Overvaller in elkaar geslagen. Dat gebeurde afgelopen weekend. Toen kreeg de politie een melding dat er op de Hartweg 5 mannen bezig waren anderen te mishandelen. En bij aankomst van de politie bleek dat deze mannen de man hadden aangevallen omdat hij in het weekend van vorige week een roofoverval had gepleegd op een van hen. De man werd herkend als de overvaller en had hulp gevraagd aan enkele bekenden om de zaak met hem af te handelen. Er werden 6 mannen aangehouden en overgebracht naar het politiebureau. Na verhoor werden 5 mannen in vrijheid gesteld, terwijl de overvaller vast bleef zitten. Hij is aangehouden voor verder onderzoek in verband met de roofoverval en ook wegens diefstal van een scooter.
Ter plaatse hebben agenten een scooter in beslag genomen die afkomstig bleek te zijn van diefstal en die de man in zijn bezit had. Gepensioneerden wachten op antwoord van de regering. De verschillende gepensioneerdenverenigingen op Curaçao die zitten samen in de Gepensioneerde Unie, UPA, APT, MPK, APKK. En ze worden ondersteund door de vakbondcentrales SSK, CGTC en SSS. Die wachten uiterlijk vandaag op een reactie van de regering over de indexering van het ouderdomspensioen. De gepensioneerde verenigingen willen dat de overheid daadwerkelijk de wet volgt en de pensioenen indexeert voor 1 januari tot een bedrag van 1086 gulden. Het pensioen is nu iets meer dan 200 gulden minder, 862. Die indexering moet plaatsvinden en daarna kan er gesproken worden over een verhoging. Maar eerst moet deze indexering plaatsvinden en als dat niet gebeurt, kunnen de gepensioneerde organisaties actie voeren of ze kunnen naar de rechter stappen. Maar vandaag willen ze een antwoord van de regering. We houden het voor u in de gaten en hebben nu even een break. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines en premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir mi website www.extra.cw y participar para Bota de Suerte! We beginnen op Sint Maarten, want daar is een inzet zichtbaar van Nederlandse militairen. Het is een gevolg van een verzoek van premier Luc Merselina. Die had eerder aan de Nederlandse premier Dick Schoof gevraagd om tijdelijke militaire bijstand om de stijgende criminaliteit op het eiland aan te pakken. Volgens Merselina is er sprake van een toename van georganiseerde misdaad. En sinds afgelopen vrijdag zijn de militairen op straat en ze zullen vooral helpen bij verkeerscontroles samen met leden van de Korpspolitie Sint Maarten en bij surveillances. Joran van der Sloot, gewond in de cel. Joran van der Sloot, ooit geboren in Breda. Daarna groeide hij op in Aruba en hij werd wereldwijd bekend omdat hij verdacht wordt van de moord op Natalie Holloway. Hij heeft daarna ook nog een moord in Peru gepleegd en hij zou de moeder van Natalie Holloway hebben afgeperst. Hij zit een hele lange gevangenisstraf uit in Peru en is een van de meest bekende Arubaanse gevangenen wereldwijd. En hij is nu in het nieuws omdat hij een zelfmoordpoging zou hebben gedaan. Die zelfmoordpoging werd gezien door het personeel die bezig was met het uitdelen van het ontbijt enkele dagen geleden. En hij zit in gevangenis in Peru waar hij het zwaar heeft. Hij heeft tegen pers daarna gezegd dat hij erg depressief is, dat hij zich een psychiatrisch patiënt beschouwt en dat hij het moeilijk vindt om zo lang nog in de gevangenis te blijven. Dan gaan we naar een interview dat staatssecretaris Eddy van Maren afgelopen vrijdag aan de Caribische pers heeft gegeven. Nou, dat ging over het afgelopen jaar, maar het ging ook over de geopolitieke situatie. Het ging ook over de rol die Nederland heeft gespeeld bij de vlucht van Maria Machado uit Venezuela. Er zijn verschillende onderdelen van het gesprek dat ik met u wil delen. Het eerste gaat over de geopolitiek spannende tijden. Daar begon Van Maren zelf over. En hij legde uit dat Nederland wat dat betreft vooral toekijkt. Ze kunnen niet veel doen. Het is een Amerikaanse actie.
Kijk naar de staatssecretaris. Ik wil ook even stilstaan bij de geopolitiek spannende tijden. Het is begrijpelijk dat de Amerikaanse acties in de Caribische regio, die volgen we nauwlettend. De minister van Buitenlandse Zaken die staat in nauw contact met de eilanden en houden ook de regeringen van Aruba, Curaçao en de gezaghebber van Bonaire op de hoogte van de ontwikkelingen. Ondanks de afwezigheid van acute dreiging werken Aruba, Bonaire en Curaçao momenteel ook aan diverse scenario's die helpen bij de voorbereiding op bijvoorbeeld logistieke vraagstukken. Zij kunnen daarbij ook rekenen op de ondersteuning van Nederland. En dit was ook weer het onderwerp van gesprek deze week, in de week van de crisisbeheersing op Curaçao van 24 tot 28 november, waarin alle Caribische delen van het Koninkrijk ook deelnamen. Daarna kwamen de vragen van collega's die vinden dat de minister meer zou kunnen zeggen over die geopolitieke situatie, omdat het gesprek van de dag is op de eilanden. Wederom Eddy van Maren. Het is en blijft gewoon een Amerikaanse actie waar wij niet bij betrokken zijn. Onze minister van Buitenlandse Zaken die heeft wel diplomatieke contacten. En op het moment dat daar wat te melden is, dan gaat dat ook onmiddellijk naar de twee landen in de openbaar lichaam. Wordt dat gecommuniceerd wat daar is. Maar op dit moment is er gewoon nog niet meer te melden dat het een Amerikaanse actie is. En dat wij gewoon in goed contact staan. We bereiden ons wel voor op, mocht daar wat gebeuren, als er wat moet gebeuren met zieken die van het ene eiland naar het andere eiland moeten. En dat soort dingen meer wordt allemaal wel voorbereid. Maar er is op dit moment eigenlijk geen aanleiding toe, omdat het nog steeds een Amerikaanse actie betreft. En de communicatielijn die wij afgesproken hebben met elkaar is dat de minister van Buitenlandse Zaken, de minister van Defensie, de communicatie met de eilanden verzorgen. Ja, kunt u daar iets over zeggen dan? Want het is ook vanuit de regering, althans Curaçao, behoorlijk stil. Er is ook veel kritiek op. Kunt u iets zeggen over de communicatie tussen Nederland en Curaçao hierover? Ja, dat is, en ik kan mij ook wel voorstellen dat het stil is aan de kant van de regering van Curaçao. Want die stilte is er bij ons ook. Wij zitten gewoon wel in de diplomatieke lijn. Proberen gewoon op te halen van wat daar de bedoelingen en of daar meer zaken spelen. Op dit moment is er voor ons geen aanleiding om te veronderstellen dat er meer aan de hand is, dat het gewoon een Amerikaanse actie is die gericht is op drugs en op het vasteland van Venezuela. En dat wij als landen daar niet bij betrokken zijn. Maar wij snappen wel heel goed, omdat het dichtbij is, dat daar spanning ligt en dat daar ook gewoon angst is op de eilanden. Maar weet dat de Nederlandse regering dat serieus neemt. En dat wij in de communicatielijn gewoon alles wat wij weten ook gewoon delen met de regeringen en met het openbaar lichaam daar. Ja, kunt u wat betreft die communicatielijnen dan nog iets meer specifiek zijn over hoe die lijnen lopen tussen Venezuela en de Verenigde Staten? Oh ja. Nee, daar kan ik in die zin verder niks van zeggen. Volgens mij hebben ze nog, het enige wat ik weet is dat er nog wel diplomatieke contacten zijn tussen Amerika en Venezuela. Maar onze minister van Buitenlandse Zaken, die heeft alle lijntjes en die zorgt ook voor de communicatie naar de besturen en het openbaar lichaam. En dan Maria Machado, daar is natuurlijk veel over te doen geweest. Internationaal. De Curaçaose minister-president liet vorige week vrijdag nog weten dat Curaçao niet op de hoogte was van alle plannen. En hij benadrukt dat Curaçao een strikt neutrale positie in de huidige regionale politieke verhoudingen hanteert. En de staatssecretaris Eddy van Maren ging ook hierop in, op verzoek van de journalisten. Maar ook daarbij kon hij niet veel informatie geven. Eigenlijk is dit een zaak die de minister van Buitenlandse Zaken ook als zodanig verhoord heeft. Ik kan daar gewoon niet zoveel over zeggen. Dit soort operaties, dus ook gelet op haar veiligheid, en u kunt zich voorstellen dat het uiterst precair is, die zijn uiterst geheim. Ik heb de berichten gelezen en het is als eerste aan de VS om daar al of niet meer over te zeggen. Ik kan daar in elk geval niets over zeggen.
De Curaçaose premier Pisas die voelt zich geschoffeerd. Hij vindt dat hij ook op de hoogte gesteld zou moeten worden. Wat vindt u daarvan? Nou, kijk, ik kan mij van alles van iedereen voorstellen. Maar uiteindelijk is het zo van, wij waren niet op de hoogte, tenminste ik weet daar verder niets van. De minister van Buitenlandse Zaken die heeft gezegd van, ik kan daar niet veel over zeggen. Dit zijn operaties die uiterst geheim zijn. En ik heb mijn ernstige vragen van of wij daar zelf ook van op de hoogte waren verder. Dus dit is, als het al gebeurd is, waarschijnlijk gewoon door een andere mogelijkheid zelf uitgevoerd. En die mogelijkheid moet dan ook zelf mee komen, want wij zijn er in ieder geval niet bij betrokken geweest. Dan gaan we nog naar Chili, want daar zijn de resultaten van de verkiezingen, de presidentsverkiezingen bekend gemaakt. En daarmee heeft José Antonio Cast de verkiezingen gewonnen. Hij wordt een radicaal rechtse advocaat genoemd. Hij behaalde 58,2% van de stemmen in de tweede ronde, tegenover 41,8% voor de linkse kandidaat Janet Jara. En Cast wist de kiezers te overtuigen door in te spelen op zorgen over criminaliteit en migratie. Hij pleit onder meer voor de inzet van het leger in probleemwerken, strengere grenscontroles en de uitzetting van zeker 300.000 migranten zonder verblijfsvergunning. En Amerika heeft al zeer verheugd gereageerd op de verkiezing van Cast. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Marco Rubio die feliciteerde hem en die zei dat Chili volgens hem werk zal maken van gezamenlijke prioriteiten zoals openbare veiligheid, het terugdringen van illegale immigratie en de handelsrelatie tussen Amerika en het Zuid-Amerikaanse land dat nieuw leven ingeblazen zou moeten worden. Amerika kijkt heel erg naar het Zuid-Amerikaans gebied, naar Latijns-Amerika, het Caribisch gebied en steunt vooral de wat rechtsere presidenten en politici en in dit geval zijn ze dolblij met de overwinning van Cast. Wij zijn ermee aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.